Hallo kijkers van Shine Sprites, welkom bij een gloednieuwe aflevering van Super Mario Generaties. Macarena! Wat? Nee, nee. Oké. De tijd gaat nu in! Je hebt sowieso een voordeel eigenlijk, want jij kunt direct reageren als de tijd beginning. Ik heb juist een nadeel, want ik moet mijn telefoon nog wegleggen en mijn controller oppakken. Dit is wel een leuk lijntje. Weet ik niet. Oh, maar jij bent nu ook pas bij de eerste van de derde, of? Ja, maar ik doe alle extra levels ook, hè. Behalve, ik doe niet de secrets en de comments, maar ik doe wel gewoon alle andere single levels, zeg maar. Ja, oké. Hoeveel sterren heb je? Ik heb 16. Ja, ik heb 20 sterren. Ja, oké. Oh, nee. Nee? Die beach ball. Dit ja, is echt... dat is mijn favoriete lijntje. Ik ben zo slecht in onderwater in deze game. Of was het een Odyssey? Nee, volgens mij was het in deze game. Ach, wat moest je nou... Maar als onder water in deze game echt heel kut, kan ik me herinneren. Hoe ga je überhaupt duiken? Met magische poedering. Nee, serieus, hoe duik je? Even serieus. Ik heb geen idee, ik ben nog bezig met het uitvinden wat ik moet doen. Oh, gewoon ground pounden. Oh ja. Dat is ook nog een ding. Oké, even kijken. Nu moet ik zeggen dat het onderwater zwemmen mij ook nog niet helemaal erg gunstig gezind is. Nee, dat heb ik dus. Dat heb ik al aanzien komen. Aanzien koming. Nee, ik wist dat nog. Van de vorige keer. Oh. Hey, Mario, ik wil niet dat je die kant op gaat. Ik wil dat je de kant op gaat die ik vraag dat je op gaat. Ja, maar Mario wil hem die kant niet op die ik vraag dat je op gaat. Nou, Mario heeft ook een eigen wil. Nou, ik heb een slechte ervaring met de Italianen sinds Marco... Nee, flauw. Flauwgrapping. Hey, ik vraag toch of je naar beneden wil gaan. Gaat hij naar boven? En volgens mij zijn de controls inverted. Nee, de control. Ja, omhoog en omlaag is inderdaad inverted. Ja, ja, ja. Ja, zie je wel. Laat ik denken, Sander. De vorige keer zei jij ook dat het inverted was. Toen was het ook niet inverted. Weet je dat nog? Nee, volgens mij was het toen ook gewoon inverted. Nee, flikker op. Flikker robbing. Ik mis één stukje van de staring. Jij ook? Ja, ik ook. Oh, ik kan niet ding. Ik heb hem gevindingd. Oh. Dan moet ik hem ook kunnen vinden. Zou die in zo'n crate zitten? Oh. We waiting. Zou ik deze kunnen cheesen? Dat zou ik wel echt heel episch vinden als dat lukt. Nee, dat kan niet. Hoe Sander zou zeggen, heel ziek. Oké, ik moet wel een beetje op. Mario, vuile bitch tits. Dank je. Bitch tits. Oké, dit gaat niet goed. Nee, ik heb één muziekie noting gemist, ding. Oh, dat was voor een leven. God voor de tyfus anus. Wat doe je dan? Volgende leveltje zeker alweer. Nee. Ik zit daar boven op de berg. Het is door de berg. Dan moet je de tegenover. Je moet je met de tijd moet je zo'n parcoursje afleggen. Oh,
Dat ging echt heel slecht. Dit hebben jullie niet gezien. Niemand niet. Goed, dit gaan we eens heel eventjes vergroten. Oh, lekker camera. Yo, heb je nou Optifine? Dat mag helemaal niet in deze game, hè? Dat doen we zonder mods. Ik doe al de hele tijd zonder mods. Ga jij ineens... Jij doet Pixelmon zeker ook zonder mods. Nou, nee, dat niet. Ik heb zelfs daar van die mods bij zitten. Zelfs. Kabooming! Oh. Je moest hem twee keer raken. Wacht even. 17 staring. 21 staring, kabooming. Nu is hij weer boos hoor. Nee, hoezo ben ik boos? Nee, je zei niks meer. Ik zei oh. Oh, zei je oh? Oh. Nah. Nu ben ik wel boos. Nee. Ja. I'm joking. Zo joker. Joki is wel lekker, ja. Ja, ben je zo'n joki drink kind of guy? Zo'n joki kind of guy, ja. Ik heb nu Optimal, is een stuk minder lekker dan joki. Ik was sowieso nooit van Yoki of Optimal. Oké. Okay. Nou, toen was het gesprek dood. Ja. De final swim test. De fast swim test. Was het volgens mij. Nee, de final swim test. Passing the swim test is het. Maar ik zit toch al in het lijntje, Sandring. En dat zei de grote penguin, zei de final swim testing, zei hij. Ja, geloof ik. Oké, maar wat moet ik nou doen met die swimtest? Ik vind het een beetje apart. Oké, deze was wel heel makkelijk, oh mijn god. Nou, weer een sterke booming. Meen je dat? Ja. Yeah. Ik weet niet eens wat ik moet doen. Ik had het op moeten letten. Oh, daar is een zo'n... I'm not giving this up. Oh, ik dacht dat ik die moest hebben. Ja, ik haat dit lammetje. Gender hating, het lijntje. Kut inverted controls. Daar kan ik ook echt niet mee werken. Ga ik steeds naar beneden als ik naar boven wil en andersom. Nee. Kom op. Nee. Oh, kom ik op zo allemaal. Dood. Ja, ik ben dood. Misschien net niet. Nee, oké. Ik ben niet dood. Dat scheelt weer. Ja, ik kan beter een andere doen. Ga kijken of die andere vraag tekende. Fracking taking. Want dat gaat me sowieso niet lukken. Die swimming test. Maar dan zit er dus maar één swimtest in deze game. Okay. Als het de final swimtest is. It's the final swimtest. Nee? Ja, jawel. Jawel, Ling. Oh, die kan ik nog steeds niet doen. Oké. Okay. Battle Rock Galaxy nog wat. Je zooi is zo tief is. Is de... Kut, zooi, Sandering. Ik ben toch bozing. Oh, hoe is dat? Omdat het niet lukt, ding. Dat doe je normaal nooit. Breaking into the battle rock. Oké, ik heb geen idee wat ik hier moet doen. Wauw, het leven haat me echt met het heel zijn hart in. Dat is wel crazy, ding. Oh, kun je eventjes gewoon daar tegenaan gaan? Kabooming. Oh,
Als je nou eventjes zo'n... Ja, dat doet. Even zo'n dat? Precies wat ik bedoeling. Bedoeling? Dat is zo'n leenwoording. Uit het Engels in. Dat klopt, ja. Oké. Help. Ja, waar denk je dat ik mee bezig ben? Je ziet letterlijk dat ik toch een bom tegen je aangooi. Dat klinkt ook niet echt als helpen, bedenk ik nu. Nee, ja, ik snap nu wel waar die vandaan komt. Wee, wee, woep, wee. Sander de haterboy, hij is net de skaterboy. Yo. Dat is wel niet waar. Oh, ik zit nu in een landje dat ook in Mario Galaxy 2 zit. Oh. In de Throwback Galaxy. Yang. Oh ja, die is leuk. Dat is echt een heerlijk nummertje ook. Dat vind ik echt een heerlijk nummertje. Die zit letterlijk in mijn playlist. Hey. Oh, nee. Nee, dat was niet de bedoeling. Daar heb ik tijd mee verloren. Maar ik ben niet dood. Dus dan ik wel. Is Spuming. Nu lukt het wel. Oh ja, dit ziet er wel weer bekend uit. Ja, ja. Ja, dat andere ook, maar dat was meer van een vorig leveltje dat ik dat nog eens wat moest. Dan van dit level. Oh, ik ga dood. Ik ga niet dood. Dat is een rollercoaster van emoties. Rollercoaster tycoon van emoties ook? Nou, dat dacht ik al. Oké, ik heb tijd verpest. Ik dacht dat ik iets moest doen terwijl ik dat niet moest doen. Oké. Er zijn dus gisteren al twee mensen uit Expeditie Robinson gegaan, hè? Spoilers? Wil je dat niet weten? Dat zijn toch spoilers? Ik heb niet gezegd wie. Dat is waar. Maar ik weet nu wel dat er twee mensen zijn aan de andere kant. In die andere was dat ook zo natuurlijk, in die jubileumseizoen. Ja, maar daar was nog, daar kon je jezelf nog ready. Ja, dat is waar. Kabuming. Oh, moet ik nu direct zo, ja. Kijk, wat ziek. Wee! Ja, ik vind deze game op zich wel mooi hoor. Ja, het is ook gewoon een mooie game, zeker. Zeker voor de tijd waar die in uitkwam. Ik vind Sunshine ook mooi voor de tijd en de console waar die op uitkwam. Ja, ja, snap ik wel. Nog 12 minuten, denk ik. Oké. Auw. En ik ben dood. Of nou ja, dood. Dat is wel weer. Je bent zo niet levendig. Ik ben een leven kwijtgeraakt. Een van mijn drie. Wajo. Yo, is Mario zo'n 1/3 kat? Want hij heeft 3 levens. Een kat heeft er 9. Ja toch? Dat is toch zo? Ja, zal ik eventjes de hoofd van jouw kat eraf snijden en kijken of die dan weer levend wordt? Wacht, ken je dat gezegd dan niet? Dat de kat 9 levens heeft? Ja, tuurlijk wel. Ja, ik wou net zeggen. Maar ik moest toch lachen om het feit dat jij zei van, oh, is hij 1/3? 1/3 kat is hij dan. Dat moet een wel. Een beetje far gesearched. In Sunshine is hij een hele kat, want daar heeft hij wel 9 levens, toch? Ja, dat zou best eens 9 kunnen kloppen dat het er 9 zijn, ja. Ik dacht dat jij dat laatst zei. En ja, 8 of 9, ik weet het niet precies, 8 of 9. Ja, en weet dankjewel. Je wat grappig is? In 3D World is hij letterlijk een kat. Ja, dat is zo ziek. Ik heb die game nog nooit gespeeld, maar ik wil echt Cat Mario. Heb je die game nog nooit gespeeld? Nee. Ze hebben die game gewoon geremaked voor deze console, hè? Nou, maar denk je dat ik het geld heb om het aan 3D Mario uit te geven? Dat niet. Dat denk ik niet. Nee. Overigens, Sander, hè? Nee. Jij bent ook nog aan het denken of je wel Mario Strikers wil halen, toch? Ja. Ja. Kijk, eerlijk gezegd... Ik vind Mario Party echt heel leuk. Maar ik heb niet veel gespeeld. Nee, maar van tevoren had ik ook verwacht dat ik het veel meer zou spelen, eerlijk is eerlijk.
Ja, terwijl er is niks mis met de game, maar, zeg maar. Zal, dat ik eerlijk is niet zal ik eerlijk met je zijn? Er komt ook dat BDSP kwam er zo snel na uit, ja, dat dat gewoon heel Mario Party heeft weggevaagd, zeg maar. Ja, klopt. Nee, want dat is precies wat ik wil zeggen. Het ligt niet aan de game zelf, want die vind ik hartstikke goed gelukt. Maar het is gewoon... Ze hadden gewoon iets van dingen moeten doen, een DLC of zo, zodat mensen erin gingen spelen. Ja. Waarom ging die leven halen eigenlijk? Denk ik. Onze ballenpak die leven. Kabooming. Kabooming? Ja. You do be in kabooming? Lekker insane, man. Hij zet. Ik kan me best voorstellen dat wij vermoeiend zijn om naar te kijken als we elke keer één gebruiken. Hé, hey, Nando vindt van niet, dus dan is het goed. Sorry. Oh, Nando, oh. Nando is wel onze trouwe kijkering van deze serie. Oké, okay, dat was de verkeerde. Jordi route, trouwens ook, ik. Hoor. Ja, Jordi vindt het wel irritant, toch? Ja, maar als Jordi het irritant vindt, doen we het juist. Ja, dat klinkt wel ziek. Kabooming. Waarom gaat hij dan de hele... hij gaat de hele fucking planeet rond en dan kom je daar ergens uit. Wat een logica. Wat een crazy logica. Nu doe ik weer hetzelfde fout. Maar goed, dat maakt eventjes niet uit. You do being an ezel because you're standing, you stoting yourself on the same steening. Oh. Nou, het was geen steen. Dat is geen Brock Hart. Snap je hem? Brock is namelijk een Rock-type gymleader. Is Brock een Rock-type gymleader? Ik dacht een Stone-type gymleader. Oh. Kut. Ja, klopt. Je hebt gelijk. Fuck. Discover oh, ik heb de nieuwe Power-Up King gevonden. Ik ben een spookjes Mario-ing. Oké. Okay. Hoeveel heb jij? Ik heb er nu 20 volgens mij. 20 sterren? Ja. Nou, ik denk dat je dan weer een beetje bijgetrokken bent. Nou, dat zou ik ook wel weer meevallen. Nou, net stond je er 4 achter toch? Volgens mij zijn er nu nog maar 2 achter. Hoe dan? Jij had net al 21 sterren, dan zou je nu 22 hebben. Ja. Volgens mij heb ik er nu 22. Ik denk dat ik nu wel 23 krijg van onze luigie boy. Dat klinkt wel als luigie. Luigie, luigie, luigie. Luigie, luigie, luigie. Come on. Ja, dat komt omdat ik heb die water beach site overgeslagen en daar ben ik heel slecht in. Oh, ik heb 19 sterren. Oh. Oh, zie je. Er wordt sowieso met mee. Het aantal starrings. Nou, ik las New Galaxy en ik wist dat ik voor de nieuwe Galaxy 20 nodig had, dus... Maar schijnbaar was een vraagteken waarvoor je 19 nodig had. Dat wist ik niet. Dat stond er not buying. Buying? Oh, Maya deze. Erbij? Ja, volgens mij wel. Bezig. Bezig van buying, volgens mij. Bezig aan buying, ja, dat kan ook nog. Oké, through the poison swamping. Ja, deze kan ik me nog wel herinneren. Volgens mij... Ja, deze is niet zo moeilijk, maar als je op een gegeven moment ook met van die... deze met paarse coins, dan oh, is hij wel moeilijk. Ik heb 24 sterren trouwens. Hier. Ik loop alleen maar meer achter. Oeps. Ja, nee, je haalt nu al flink in hoor. Nou, sorry hoor, dat ik gewoon voor je rude. Ja, dat mag ook wel. Nee, ik accepteer je. Sigaraai ook. Oh. Deze is niet makkelijk. Maar dat maakt niet uit, because I'm in too deep. Dat zeg jij niet vaak. Nou, dat weet ik niet. Zeg ik dat niet vaak? Nee. Oké, ik denk dat ik bij deze vooral de rust moet bewaren. Dit is zo één... Nou, dit is een kut level niet te doen. Is dat die met die windblowers? Nee, die heb ik al gedaan. Vorige aflevering.
Dat is nog dat ik zei van, oh, dit is een kut level, dus wel fijn dat ik die op het laatst kan doen, zeg maar. Ah. Dat was dat level. Ja, want deze is inderdaad wel heel chill om rustig de tijd voor te nemen. Ja. Want hij is op zich misschien niet per se heel moeilijk, maar het is meer als je te snel wil, dan is hij wel heel moeilijk. Oké, okay, ik heb in ieder geval al die 5 dingetjes. Volgens mij ben ik nu toch een secret aan het halen. Damn it. Dat was not ja, niet voor jou hoor, maar... Oh, dat vind ik ook niet heel lief. Sorry. Nee, ik had net al die stukjes en toen ging ik dood. Very? Omdat ik te laat reageerde. Nee. Hoezo gaat hij nu ineens tegen die ding praten? Dat wil ik helemaal niet. Ja, ik weet hoe het werkt. I don't care. Oh, fuck. Oké, het begin kan wel snel. Begin is nothing interesting. Nothing interesting? Sandring toch in. Oh. Maakt niet uit. Oké. Okay. Ja, dat zei ik ook. Ooit. From your living. Oké, nu gaat het ook al. Oh, hoe ga je eruit? Ei? Nee, ik weet echt niet hoe je eruit gaat. Okay, nee, daar zat ik ook mee te kutten, inderdaad. Oh, je hoeft er niet uit. Oh, dat was niet eens tijd. Oh, hoe ik nu dood ging, dat is zo zuur. Zure matten zijn nog niet eens zo zuur als hoe zuur dit was. Oh, dat is wel zuur. Ja. Ik heb even een leven nodig ook eigenlijk. Oh. Of van die star biddings. Hey. You ask and you receive. Nee, dat is wel fijn, want nu kan ik een keer doodgaan in dit leveltje. Zonder game over te raken. Ik ben ook echt compleet niet bezig, namelijk verder met sterren pakken. Hoe durf je? Of met levens pakken, wel met sterren, want dat is het hele doel van deze game, spoiler alert. Is dat zo, ja? Ja, je moet... Nee, volgens mij hoef je geen sterren te halen in deze game. Nou, oké, gelukkig. Ik dacht wel, ik ben verkeerd bezig. Nog 2 minuten en... Oh, ik weet niet wat je moet doen om uit die bubbel te gaan. Jacob Bubbel. Oké, dat werkte. Ik weet niet wat ik deed, maar het werkte. It do be working in. Dat is hoeveel? 2 minuten? 2 minuten, ja. Oké, dat wel. Oh, nee. Mario? Nee! Ik zei nog nee, Mario. Volgens mij, je krijgt hier toch wel een safe checkpoint. Ja, oké. Maar als ik nu dood ga, ben ik game over. Dan kan ik het echt vergeten. Oké. Ik weet ook niet wat ik verder moet doen, welke kant ik op moet. Dit is heel kut voor mij. Heel kut. Oh, dit ziet er. Wajo, wibbly wobbly. Nee, weet je wat de current level is? Dat racen tegen die boe. Nog niet gezien. Au. Maar nu ga je niet dood en nu kan ik de ster pakken. Dat is mooi. Oké. Okay. Hoeveel tijd hebben we nog voor? Ik ben nu even druk. Maar ik denk een minuut. Oké. Okay. Ga ik het risken? Ik kan er niet bij. Wow, ja, ik kan ook kut. Gewoon een level ingaan. Nou, deze ga ik natuurlijk nu al niet halen natuurlijk.
ga gewoon een level in. Ik weet dat ik maar één leven heb, maar... Ja, je moet toch iets... Het is wel de Ghostly. Die schijnt kut te zijn. Tijd is om. Oeie. Oh, ik ga nu echt... Ik vlieg er echt net in. Oké. Okay. Dat is lucky. Toch? Of moet ik nu... Maak hem maar. Nee, oké. Okay. Ik moet dit level waarschijnlijk toch opnieuw doen. Luigie. Want jij hebt nu hoeveel sterren? Of kun je... Weet, 25 je... volgens mij. Nou. Dan stel ik haal deze, dan staan we gelijk. Ik haal dit level echt zo hard, dat is niet te doen. Yo, van die Will-O-Wisp, die moet je verzamelen, toch? 107 ja, in deze game. Doe jij dat maar eens. Ja, was ik wel mee bezig. Nou, het duurt me te lang. Je stond er zeker al een tijdje. Ja, misschien wel. Dat weet ik niet meer. Ik ben in de Haunted Mansion. Kabooming. Oh ja, dan moet je die boe zo in dat licht laten komen, volgens mij. Dat klopt, ja. Hoe deed je dat ook weer? Gewoon ze achter je na laten vliegen. Gewoon doen alsof je ze niet naar ze kijkt, ding. Oh, dat is niet eens wat je moet doen. Dat je dat ook echt moest doen om iets verder te kunnen komen. Ja, want dan krijg je de sleutel in. Nou, dit was gewoon een coin. Jammer. Huh? Dat is wel crazy. Oh, je moet eerst naar boven lopen. Aha, ik snap het. Kijk, vandaar mijn verwarring. Ja. Easy win, boys. Ik dacht dat het een moeilijk leveltje was, dat je zei. Dat was het ook. Ik moest er twee keer over doen. Dat gebeurt niet vaak. Oh. Oké, ja. Ik ben nu wel ondertussen bezig. Ik dacht ook dat... Of is het niet in deze game? Maar dit leveltje ziet er namelijk heel erg zo uit. Dat je die statues van Bowser kapot maakt. Ja. Yeah. Met van die zwarte boost, dat is waarschijnlijk in de derde level. Maar ik ben in dat vind ik zo mooi bij Mario Odyssey, dat in principe je kunt gewoon alle sterren doen. Halen. Ja, ja die je weet. En hier moet je altijd eentje completen om de ander te doen. Yep. Wat doe ik? Of wat doet Mario eigenlijk? Mario. Crazy, yo. What are you doing, boy? Crazying? Crazying, ja. Oh, daar is er nog één. Okay. Nou, die gaan we even pakken. Ah! Ah, die zit met de pest, ding. Die... Oké, ik blijf hier gewoon staan, dan komt hij vanzelf op me af. Toch? Ja, ja dat werkt. Zo, ook weer 3 volle levens. Zo'n 1/3 kat. Zo'n 1/3 ketting. Maar jij hebt er dus 26 nu? Ik heb nu 26, ja. Ja, zeker. Oké. Okay. Dan... ben ik toch wel achtergelopen in deze aflevering. Dat klopt, ja. Jij gaf mij helemaal valse hoop. Wist je dat ik daar echt een hekel aan heb? Denk je dat ik het zo geef? Nee. Nee, maar ja, je kan er wel een hekel aan hebben, Sander. Maar je moet gewoon niet zo aanstellen en gewoon je best doen. Ja, nee, maar... Nee, ik zeg het gewoon. Nee, ik zeg het gewoon, oké. Okay. Nee, ik zeg het gewoon. Oh, jij zegt het wel.
Sander, ben je al klaar? Nou, ik weet niet hoe ik omhoog ga met Boe. Gewoon B. Oh, B. Mag ook. Gewoon B. Oké, okay, en dan moet je geattacked worden of zo? Of kun je er ook uit? Je kan door die tralies heen, hè, als je ei doet. Ja, en zover ben ik al. Maar hij vindt mij nu eng, want ik ben een ghost. Ja, je moet aan de andere kant van die cel zitten lamp en dan moet je jezelf un-ghosten. En dan kan je... Oh, hier staat zo'n... Ah, hier staat zo'n trampoline, manning. Ja. Dat had ik... Nee, dat blijkt. Yo, is dit... foreshadowing naar Luigi's Mansion, die al uitgekomen is. Dus dan is het geen foreshadowing meer, maar... Aftershadowing. Aftershadowing. Nou, Luigi wordt wel heel veel in verband gebracht in eigenlijk in heel veel spin-off games met mansions en zo. Dat is ook in Mario Kart en zo. Ja. Ben je klaar? Ja. Bedankt voor het kijken van deze aflevering. Vond jij dit nou een leuke aflevering? Doe een duimpje omhoog. Nando, als je kijkt, doe ook een duimpje omhoog. Ga naar Sander's kanaal en doe daar ook ergens een duimpje omhoog op een willekeurige video. En zie ik dit klinkt heel erg raar, alsof Nando normaal geen duimpje omhoog doet. Nee, maar jij bent echt zo'n glas half leeg kind of guy, ben jij. Nee. Zo'n pessimist ben jij. Maar je kan ook gewoon zien van, oh leuk dat je me extra benoemt. Want Nando die kijkt deze serie. En dan doe je zo. Jordi, duimpje omhoog. Dank je. Duimpje omhoog. Bedankt voor het kijken. Adios, amigos.